En dit is hem dan, Derk Buitenzorg. En op het eerste eeg Tiege Soene Hienst, die het echt nog uit een verneemde stoeterij komt. Henry Buitenzorg, wie begin jaren 70 een fenomeen op de drafbaan. En ook Dante Buitenzorg maakt een decennium later namen. Het is Dante Buitenzorg met de Dancing Bosser. Dancing Bosser, die komt hier op een halve lengte. Maar hoe goed zijn vakjongens ook wienen, van Derk wie geen belangstelling. En driegen zelfs de gong naar de slachter. Maar de redding kwam uit net verwachte hoeken. De sportredactie van Omroep Friesland. Het is gewoon een te hele wijs verhaal verworden. En zo zijn we op een gedachte gekomen van, kunnen we hem nou net op een manier redden van de slachter? En dan ik zie dat er misschien toch wat redden kan. Het zou natuurlijk helemaal mooi wijzen als letter het ongeluk van de keepers of de verkeepers duidelijk worden dat het beestje echt nog goed draven kon. En dan zijn ze heel dag weer bij mij aan de gang. Je begint op 400 bij ieder paard. Meestal ga je dan omhoog. Hier moest ik bij 400 naar beneden. Ging naar 200, nog geen bod. €100. Bewoog nog niemand in de zaal. Heb ik nog nooit meegemaakt. Inderdaad wat meer zo net hinder? Helemaal niks. Ik heb hem net goed bekeken. Hij heeft een goede maat. Staat goed op zijn benen. Hij is goed gefokt. Dus geen enkele reden waarom dat geen koerspaard zou zijn. Maar Safir is Derk nog lang net. Hij maakt nog heel farmer worden tot draafhinder. En dat kost het tijd en centen. Hoe zal de sportredactie dat oplossen? Nou ja, dat wie natuurlijk is allereerste vraag. Ik van wat mag we hier nou mee? En toen wie het zei dat de vrouw van Hans Zinnige, die is trainster. En die had ik kennis aan Elke Kruis. De stal van Elke Kruis werd Action Squatter, een hele grote naam. Wij kwamen in die stal werd er stald. En dus probeer je om hem aanstaan op een baan te krijgen. Oer bijvoorbeeld een ier-oorlier. Hij kan nou nog helemaal niks. Er gaat straks een tuigje op. Dan wordt hij rustig beleerd. Op het moment dat hij met een tuigje goed loopt, gaat er een karretje achter. Want anders breekt hij het karretje af. Dat kan niet. En vanaf dat moment kun je gaan trainen. Dan ga je de basis erin trainen. Dan krijgt hij gewoon duur werk, zeg maar. Komt iedere dag voor de kar, half uur, 3 kwartier. En op een gegeven moment heeft hij zoveel basis. Dan ga je wat kort sprintwerk doen. En vanaf dat moment gaat het ook lijken op een koerspaard. Dan krijgt hij echt training. De sportredactie zal een actie op touw zetten om Derk zijn opleiding betalen te kennen. Joen in Boppenslag meer over het nije omroep hinder.